Duizenden mensen kwamen vreed naar de 54ste gondelveert op wielen in Droegeham. Ik heb altijd wat zien wij die op parcours staan, want dat vinden we dat het minimale wijs maakt wat je ziet. Het zijn buurten en het zijn groepen. Er staat bijvoorbeeld een jeugdgroep en een muziekgroep en een vriendengroep. Dus dat is een heel mooi gezelschapsparcours. De biening wordt door de jury uitgeroepen tot de winnaar met Dakar. Wat ons betreft koert net beter. Het waar, het weer droeg en we gaan echt mooi doorrijden en we gaan heel mooie dingen zien. Dus ik ben echt zo trots op dit liedse dwarpje, echt lief. De figurantenprijs wordt woon terug om het dik met de Frieske terugrenner. Hast het koord? Het is troepende kaart. Het is net Leeuwen. Het is omdat we in de rang gaan met Berenburg gegaan bij Miepel in. Nou, ik denk dat we er wel 4 of 4 maanden mee ondergang zijn. Hè? En bij hoeveel blom? 54 toeren. Ja, en ze zetten er al hier op. Sneun is de tweede joen van de gondelveert in Droegeham.